Nee, maar dat klopt wel. Ik ben overwerkt. Komt ook al door de tijd van vandaag. Hè. Het jacket jaagt allemaal maar tegen elkaar in. En niemand weet ook waar het goed voor is, hoor, dat gejakken. Maar iedereen doet er aan mee. Het begint al bij de aankondiging van het nieuws, vind ik. Dan is het nieuws al zo jachterig en verschrikkelijk. En dan wordt het ook nog eens aangekondigd op een manier dat je zegt, ja, waar is dat dan toch voor nodig? Ik denk dat u wel herkent wat ik bedoel. De aankondiging van het nieuws. 3:00. Op veel plaatsen regen, morgen wat zon, maar ook een enkele bui. Vooral vandaag kans op onweer, het wordt ongeveer 18 graden. Dit is Jeroen Dampuur met het NOS Radio Nieuws. Dat jaagt op, hè? En dan moet het nieuws nog beginnen, hè? Ik kan er niet meer zo goed tegen. Ik vind het een hele moeilijke tijd, hoor, waarin we leven. Maar en daarom zit ik s'avonds gewoon lekker hier een potje in Zuid-Limburg. Want de Limburgen jagen niet op. Dan krijg je geen millennium voor elkaar om een Limburger op te jagen. Die regionale zenders hier beneden in de buurt van Vaals. Oh, dat gaat heel anders. Luistert u maar. Radio Vaals. Vrijdag 15 augustus. Het nieuws van 3:00. De heer Geurts verlaat de gemeenteraad. Maandag 9:00 is hij weer terug. Zo kan het dus ook. Ja, ik vind dat veel plezieriger. En daarom zit ik gewoon de hele avond tijdens mijn voorstelling in Zuid-Limburg. Want dat is het enige dat ik nog een beetje in de hand heb in deze jachtige tijd. Het decor waar ik s'avonds in mag zitten. Nou, en deze Vaalse berg bevalt mij geweldig. Ik kom hier elke avond bij van de dag. Ja, u zult het vanavond ook wel merken. Het is hier zo heerlijk, hè. Er ligt daarginder een dorpje. Dat dorpje heet Simpelveld. Alleen van de naam word ik al rustig. Simpelveld. Gisteravond is in Simpelveld een bromfietser bekeurd wegens het rijden zonder achterlicht. Volgens de burgemeester was het de hele week al onrustig in Simpelveld. Maar dan praat je toch van een hele andere wereld, hè? En hoort u die stilte hier op de Vaalse berg? Hoort u dat? Het is hier zo stil dat je de vliegtuigen kunt horen overvliegen. Zo enorm stil is het hier boven op de Vaalse berg. Maar lijkt alles klein, hè, als je zo hoog zit. Maar alles lijkt heel klein in de bergen. Simpelveld zie je niet eens van wie. Ja, komt ook al door het slechte weer, hoor. Het is wel jammer dat het nu vanavond zo bewolkt weer is. Anders had ik u iets meer van de omgeving beneden kunnen laten zien. Het is hier beneden in de wolken een hele mooie, heuvelachtige omgeving. Voor iemand van boven de rivieren zoals ik, zelfs bergachtig. Nou, nu hebben we trouwens aan de rand van Almelo ook één berg. Die heet de Nijreesberg. Maar ik kan u wel verklappen, berg, dat is heel zwaar overdreven, hoor. Ja, de Nijreesberg is meer een voorzichtig heuveltje. Of voorzichtig heuveltje ook niet eens. Het is meer een aarzelende glooiing in het landschap. Of aarzelende glooiing in het landschap. Het is eigenlijk gewoon een kuil.